Onze buurt heeft ook dit jaar 6 finalisten. Het beste wijkproject wint de hoofdprijs van €50.000. De genomineerde buurten stellen zich voor op L1. De Tapijntuin is een tuin, midden in het centrum gelegen van Maastricht, waar iedereen welkom is. Eigenlijk is het een unieke plek, omdat hij ook op het terrein ligt waar nu van alles gaat gebeuren. Het is een kazerne, er zaten vroeger soldaten, daarna de afzend en daarna jaren niks. Dus al die gebouwen die er nu staan, worden of afgebroken of zijn in gebruik genomen of worden herbouwd, als het ware. Maar de tuin, die mag niet weg. Die is zo mooi. Jullie mogen blijven. Nou, het tuin aan zich blijft. Dat hebben we al uitgesproken gekregen. Maar of die op deze locatie blijft, dat is nog niet zeker. Maar daar gaan wij natuurlijk wel ons heel hard voor maken. Ja, dus echt alles inderdaad tot op een bepaalde hoogte bijknippen. Ja, dit is echt zo ver, hè? Ja, alles op die hoogte. Nou, voor de rest is het een kwestie van schoffelen en die dingen weer goed doen. Het was ooit een oude kazerne en er is nu enorm in ontwikkeling. Je voelt het ook op het moment dat je het terrein oploopt of met de fiets komt. Je voelt de dynamiek die op het terrein plaatsvindt. Het is ruimte voor allerlei creatieve ideeën. En die Tapijntuin past daar heel goed in. Ja. Wil je er eens eentje proeven? Wil je een tomaatje proeven? Ja of nee? Kunnen jullie leven van de bezoekers? Nee, dat kunnen we nooit in geen honderden jaren. Want die bezoekers, daar vragen wij geen geld voor. We zijn blij als ze een plantje kopen en dan heb je het over 1 of 2 euro. Dat is natuurlijk niks, maar de tuin kost wel geld. En we moeten dingen aanschaffen, materiaal. We hebben een keuken, daar moeten pannen in. De bus, daar moet ook... We hebben gewoon ook veel onkosten. Hier kunnen dus 8 mensen zitten. Dat zijn de originele busstoeltjes. Die zijn wel opnieuw gestoffeerd. En hier hebben we 3 staattafels. En dan is hier, dat is natuurlijk hartstikke leuk, een keuken. Met een magnetron. Hier komt de flatscreen. Hier gaan we filmpjes laten zien. Ja, momenteel bestaat de Tapijntuin ongeveer 1 jaar. En we hebben al heel veel mensen die hier naartoe komen. Die zeker in de weekenden de weg vinden naar de Tapijntuin. Maar we willen ook deze tuin graag delen met veel meer mensen uit de buurt. Nou klopt dat een iets hogere drempel is voor mensen uit de wat verdere buurten van de Tapijntuin. Dus daardoor hopen we ook met die bus daadwerkelijk naar de buurten toe te gaan. En ook een stukje naamsbekendheid. En dus ook mensen kan overhalen om een keer in het weekend door deze prachtige tuin te komen lopen. We willen juist gezondheid breed uitspreiden. En ook dat mensen snappen hoe lekker het is als je biologisch tuineert. Hoe leuk het is als je een plantje ziet groeien. We verkopen dus kleine plantjes. Als je dat meeneemt naar je eigen tuin en je ziet dat het een geweldige plant wordt, dat vergeet je niet meer. En dat is enig gewoon. Drink maar.